Wel, hallo. Welkom hier naar Struckland, Manitoba. Vandaag is april de 24e. Ik dacht, we worden vandaag wat waarschijnlijk eten maken. En vandaag wil ik Frühstück burritos maken. Hier hebben we zo'n stad gehad, dat we in de truck fahren. Dat we dan met dem e-shop nemen en die am abwarmen schmecken sehr schön. En so vandaag wil ik dit mal maken. En ik wil wijzen, ik doe verschiedenste soorten Fleischbrocken. En dan mal sehen, waar het uitkomt. Aquí estamos haciendo burritos de desayuno. Y ahorita le voy a decir lo que vamos a ocupar. Pero saben bien ricos con huevos, cebolla, chorizo, tortillas, huevos, queso, todos salen bien ricos. Nee, daar wil je niet meer maken. Nou, hallo, dat is wat we worden alles gebruiken voor mijn Frühstück burritos. Hier hebben we eier, hier hebben we 2 zippelen, hier hebben we 3 eetchokken, hier hebben we malt, butter, bell peppers, dat zijn zo'n kleine peperschoten. Hier hebben we 2 jalapenos, hier hebben we mozzarella kaas, witte kaas, hier hebben we butterkaas, hier hebben we spaak, hier hebben we rührkwars, forma rührkwars, Schweinfleisch. En hier hebben we chorizo, dat zijn Argentinos, braadworst. En hier hebben we tortillas. Nu wird das schön auf Spanisch sein, für die war das gleich auf Spanisch. Aquí estamos haciendo burritos de desayuno. Aquí lo que usamos son huevos, cebollas, papas, leche, mantequilla. Aquí tenemos 3 chiles pimentón de diferentes colores. Aquí tenemos 2 jalapeños. Aquí tenemos queso rallado. Y aquí también tenemos queso pinto, lo vamos a rallar también. Y aquí tenemos tocino. Y aquí tenemos salchicha de campo, ahumado, chorizo menonita, yo creo. Y aquí tenemos chorizo argentino. Y aquí están las tortillas. Y podemos usar cualquier tipo de carne. Y siempre sabe muy rico. Ja, einer kann verschiedenste Fleischbrocken. Schmeckt alle schijnen. Dat is wat ik van der wil brokken. Dankzij. Nou ja, dan willen we hier wel van jou den Struckland barbecue gießen overbrokken. Waar de carrière hier afnemen. En dan willen we ons zo wat kool nemen. En dan willen we 4 maken. Dat is vielleicht een beetje te veel over. Willen we dan een pan 4 maken. En dan, wat ik dan doe, ik ga hier wat we noemen fire starters. Ik leg er niet gas in wat te juichen. Deze heb ik gemerkt van heel veel spijnen een beetje was. We den hier zit in de meer nemen en dan door. En ik ga in een lochje dat was, dat kon in eruit gaan. Maar ja, dus dit en dan willen we maar 4 maken. Dat men zal schaffen. Ik heb er al zo 100 jaar gedaan. Dus dit, en dan het hier staat. Dan de kool een beetje evenlijn en dan willen we 4 maken. En dan willen we vlees bakken. Oké, dan willen we hier nu den bacon nemen. El tocino. Para los burritos. Nu doen we dat spaakje broden voor de burritos. Dat doen we buiten. Dat is vandaag zo'n schöne dag. Je laat ze de kool vangen om fijn te branden. Se ve bonito. Fangt een smak te laten. Dit is een spaakje. Nou zitten we. De spaak is eruit. El tocino está bien doradito y listo. Oké, we laten zo'n Struckland barbecues nu eruit. Den heb ik nog een beetje gebruikt. Wat ik dan doe ik een beetje paper papier nemen en met olivo. Dan kan een beetje alle de het verdrijven. Dan doe ik het eenmaal geschet aanschmurzen. Dus dit. Door de hinterkant en alles. Dat handschmurzt zich uit. Kijk, zo staat. En dan gaan we dat wel steriliseren. En dan doen we zo'n stuk met een sippel. Zoals het staat, de eenmaal ganz door en dan is de ganz gesterilised. Dan is de rein, door. Dat hebben we eruit en dan hebben we vlees opleggen. Hier hebben we een paar chorizos Argentinos. En hier hebben we dan zo'n forma wars.
Een beetje zo'n chorizo menonita, salchicha de campo. Dus, nu gaan we dat hier alle bakken en dan gaan we uitmelken zum burritos melken. Mira nomás. Por primera vez estamos usando este calentoncito. Eerst mal wat we deze brokken. Dat ik shine en schaufen. Dankschein. Ich will das Schaft aber krijgen met deze oven. Dat is clean, aber den Quartier ist verbrochen. Ich bin das sehr, sehr schaftig mit diesem. Estamos bien contentos con este barbecue. Ich will das bakken aber sehr fan. Dat met kool, want ik had thuis ook zo'n met gas. Dat Schaft ook fan, aber danach moet dat met kool en dat is plus zo special schmeckt. Zo schijn en richtig zo schijn. Maar check mal dat. Sí, un barbecue con gas también está bueno, pero con carbón siempre está más sabroso. Zet mal, cool niet geschat. Right voor het nächste Mal. Dankzij. Oké, dan doen we een beetje butter aan. En dan de zeppelen. Wow, de bruin bruin. Mantequilla y la cebolla lo vamos a dorar. Porque está bien suave, bien sabroso. Wow, de smaakt bruinbroden. Ook van de burritos. Para los burritos. Dan nog een ding wat ik vergeten had, dat zijn zonnepilsjes staat. Ik heb hem stoer. Je kan frische brokken over. Dan denk ik door nog 2 doosjes in de stad maken. Ja. Son hongos. En español se me olvidó decirlo antes, pero aquí con las cebollas lo vamos a dorar poquito. Salpichones, yo creo. Gracias. So, mi laatste de zeppelen en pilsjes en eruit. Me parece que las cebolla y los hongos ya están listos. También le eché los jalapeños. Ik ga hier nog de jalapeños ook nog maken. Dat die 1 tot 2 minuten met broden, dat de ganz te laat. En dan zijn we eruit. Ok, ahora sí. El chile pimentón. Le echamos un poquito de mantequilla. Y luego el chile pimentón. Nu doen we de chile hier allemaal. En dan laten we even about 2 tot 3 minuten. Broden, hier haben wir noch ein Jalapeño, otro Jalapeño aquí con toda semilla. Jalapeño met zoetig taub. En dan doen we about 1 tot 2 minuten hier een beetje uitbroden. Plus dat het een klein beetje week worden, dat hij niet zo ijzerig smaken. Ja. Normaal vamos a cocer 1 o 2 minutos para que agarren buen sabor. Un poquito de mantequilla y un chorrito de agua. Een klein beetje oeder er maken. En dan doen we een klein beetje uitbroden en dan zijn die eruit. Ja, check hem al uit. Zit dat niet smaak? 2, 3 minuten en dan zijn die eruit te maken burritos. 2, 3 minutos y listo. Gracias. También le ponemos sal al gusto. Dan doen we hier nog een beetje sal. Zoveel schiet aan het liggen. Dankzij. En dan nog een klein beetje peper, zo schiet het aan het liggen. Pimienta al gusto. Ahora sí, parece que ya está listo. Ok, aquí están los huevos. Vienen 24 huevos. 2 docenas. Y le echamos 1 cuchara de leche por cada huevo. Así que 24 huevos son 1 taza y media. We hebben hier 24 eieren. En voor ieder ei, mijn vrienden hebben 1 lepel melk maken. Zo 24 eieren, dat geeft 1,5 koffel melk. En dat is wat we nu maken. En dan doen we het doorslaan. Lo batimos para hacer huevo revuelto. Dan gaan we het constant doorslaan. Voor het al fijn is. En dan gaan we de broden. Dankzij.
Oké, nu gaan we de gooibrood. Dan doen we den cheese te maken. We gaan hier mozzarella ook puntencheese en cheddar. Dat is de maken. En dan hebben we dat erg. En dan wordt de fijn mank smelten. En dan gaan we burritos smelten. Ja, krijg ze start. En dat is er nog erg hier. Dat zijn al onze gebroedene eieren, 24 stacks. Dat wordt nacho geven. Ahora sí le echamos el queso rallado para que se derrite bien. Y ahora sí vamos a hacer burritos de desayuno. Frühstück burritos. Ja. Bloos, zeer fan. Ja. Dankzij. En zout en peper kan je door de maand zoals je dan blijven. Dankzij. Ok. Ahora sí estamos listos para hacer los burritos. Nu zijn we uit om burritos smelten. Het eerste wat we doen is, zouden we wat eieren naar schapen. Zo staat. En dan hier is dit. Beetje groenten nemen. Een beetje pilsje. Cebolla y hongos. Y este lo vamos a hacer con el chorizo argentino. Así nomás. Y luego le echamos tantito tocino. Dan wil je een beetje spaak maken. Zo, zo staat. Deze hebben we dan zo staat. Het spaak en zo'n chorizo argentino. En daar al, want den anderen wat een beetje vater geven. Ik wil je één ding zeggen, dit zijn een beetje anders wat je hem stuurt hebben. En dan de enge, die doe je dan een beetje, staat er zijn naam starten. Zo, staat er zijn naam verrumpelen. Dan moet een beetje practicen, maar dat schaft. Zo, staat. Correct, zo staat. Zo, dan heb je een rij, en dan wil je best nog één wijzen. Hier hebben we nog één, die wil we dan van wat anders merken. Dan willen we den van zo'n forma wars. Dat is een reukwars. Dan willen we van alles wat een beetje grijns tussen nemen. Met door zo staat. Met pilsje. Een zeppelen. Met een beetje bacon, spaak. En dan doen we door reukwars maken. Instead, dat hebben we al smaak 2 snitten. Door zo staat. En dan doen we het een beetje nog een eigen naar avonds te eten. Weet je, dat kan je afvrieren. Dat kan je van de maand of nog langer aanvrieren. Dat doe je smaak erop. En een plastic lus nemen. En dan kan je de afvrieren. En de eerste tijd opduwen. Kan je de bus in een ovenbak opwarmen. Dan ga je de eerste tijd eruit. Maar ja, dat is zeer graag. Ja, daar ga je 2 stukken eruit. Eén met forma wars. Rupwars, Schweinsfleisch en ein das mit Chorizo Argentino. Dankeschön. Ich hoffe die gleichen dort. Hallo, hier von Struckland, Manitoba. April 24, 2020. All pasta. Woohoo! Cut. Okay, da haben wir uns nu ein von den Breakfast Frühstück burritos abgewärmt. Aquí nos calentamos un burrito de desayuno. Ahora sí vamos a comer. Ok, aquí está el burrito del desayuno. Este burrito, nu ga je hem verschnijden. Nu kijk je mal daar. Zet over zeer fijn. Nu gaan we eten. Looks very good. Ok, nu lijkt het wel right om eten. Oké, dan zijn we nu uit te eten. We hebben hier nu zo'n Frühstück burrito. Wat ik leg is picante. Dat is een buffalo picante van Mexico. Dat is wat ik leg. En als je legt vielleicht guacamole of salsa of zure schmont te aandokken. Maar ik leg plus de reine picante. Dat is van Mexico. Nu wordt het op mijn smaak. Dat moet zijn. Hier weer een picante aandokken. Oh, qué rico. Picante mexicano. Es lo que yo prefiero. Pero ustedes gustan otra salsa o guacamole. Que Dios les bendiga. Dankeschön. Merkt ihr auch. Sehr handig. Lo pueden congelar en el refrigerador y se mantienen un mes o más.
Y está todo bien, gracias. Hier van Struklo, Manitoba. Ziet dankbaar. Nog wat je zien. Ja, hallo, hier van Struklo, Manitoba. Mensen weer nieuwsgierig bij hoe ik zijn over kijken zum Giso mehr, ein Paraguayo Giso oder Boliviano. Dann lag ja hier ein paar Stück. Wäre so ein nicht zuerst. Das sind keine Brocken für beides. Ich kann hier, weil je dan, du kan de kolen nennen. Kolen en dan kan je hier vlees bakken. En waar je niet, en dan je met kool. En dan waar je wel een Giso meer, en dan neem je dit hier af. En dan neem je dit hier uit. Ik weet dat deze, neem je dat leven eruit. En dan neem je deze Giso groepen, dat is nummer 3. Die kan een kleiner, maar je wel, maar deze, daar zat je in door zo zetten aan. Hangt er erbij aan. Dan doe je dan met 4 olie. En dan merk je Giso. Ja, en dan so dat kan je met halfbroek ook met kool. So. Morgen werden we den proeven. Maar ja, weer een nieuwsgierig is. Ik ga hier 2 stukken verkijken. Ik ga je dat in de comments op mijn video dan wij nieuwsgierig zijn hier in Winkler. So. Ik ga er 2 stukken hier te verkijken. Maar immerhin, dit is wat het is. Zeer fijne hand, die kleine dingen. Die kan je en dan kwam trank nemen. Hier uitnemen en dan wat je dan. Dat is zo handig. Dit zeef dat je hier bloos trainen. Deze paria die gaat hier op en die heeft te hangen een paar grepen omdat de olie innemen. Zeer handig kleine dingetjes. Ja, I mean, je kan niet zeggen het zelfs meer, want je wist hoeveel arbeid dat is, dat moet je er leuk best checken. But anyway, dit is wat het is. Dankzij.